Goeien en welkom bij een nieuwe aflevering van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is van Joen Jelle Gebrandi. Hij is rielslid voor de FNP in de gemeente Zuidwest-Friesland. De boer wordt voor een soort verantwoordelijk houden. Stjonkende dong, landschapspine, het feit dat we geen kool meer in de grijden joggen. De FNP wil van de boer opkomen. Maar zocht ook wel dat Brussel bepaalt hoe de boer bjorkert. Een minister van Landbouw zou al helpen. Maar is dat genoeg? Jelle Gebrandi, welkom in het Politbureau. Ja, om die laatste vraag maar te beantwoorden. Een minister van Landbouw, is dat voor de boeren heel wichtig? Dat is zeker wichtig. Als het juist naar de omvang bijvoorbeeld in Nederland van de landbouw, 84 miljard wordt er exporteerd jaarlijks. Nou, dat is nogal wat. Ongeveer haast 10% van het bruto binnenlands nationaal product. Dus dat is behoorlijk. En daarnaast, dat bij cijfers, giet het natuurlijk ook wat je elke dag ervaren. Ja, rent door het Friese landschap. Het is hartstikke green, dus het is meer dan alleen cijfers. Het is ik dus platteland. Maar zonder minister, dus nou een staatssecretaris die we hebben van Dam, dat is te min van de boeren om voor de boeren op te komen in Europa? Nou, als je de oude Sani en Sjoen hebt vanuit 2010, is het ministerie van Landbouw er net meer. Nou, er zijn nogal wat incidenten geweest sindsdien. En de laatste is bijvoorbeeld het hele derogatieverhaal. Ja, de boeren die hebben langzamerhand echt recht op duidelijkers. En misschien kan die minister van Landbouw daarvoor zorgen. Want het is nu onderbracht bij EZ. Ja, de minister, in dit geval is dat Kamp. Ja, die kan zijn aandacht en energie maar één keer verdelen. Dus mijn specifiek daarvoor een minister van Landbouw zou misschien rust brengen. En daar heeft de boer verlet van. Ja, maar we moeten natuurlijk eerlijk wijzen en vaststellen dat het landbouwbeleid feitelijk in Brussel maken wordt. Daar moet je wijzen. En net in Den Haag. Zeker, voor een groot pad wordt met name regeljouwing komt in Brussel. Kwaliteit en marktregulering, ik nog wel van een pad. Ja, dus in Brussel baat ik een heel soort. Maar dat wordt natuurlijk het zien weerslag op wat we uiteindelijk op gemeenteniveau doen via de nationale oerhiet. En op het moment dat er een hele serieuze partner in de vorm van een minister staat, ja, dan maakt dat een stevige indruk. Dan heeft meer gezag als een staatssecretaris. Daar komt het eigenlijk wat op del. Ja, meer gezag, misschien wel. Maar je neemt de sector heel erg serieus. En nu is het een van de sectoren onder dat hele grote ministerie van Economische Zaken. Ja. Het werd een soort hoe yield gaat. En landbouw is meer dan alleen nog yield. Als je naar die discussie over grijdenvogels, landschap. En dat moet ik aan duidelijk plek krijgen. Ja, om daar tot te praten. De centrale vraag is natuurlijk, hoe kunnen we in de toekomst die landbouw zo zo'n mogelijk krijgen? Dat het en goed voor de mens is, yield opbrengst, maar ook goed voor de natuur. Hoe zorg je hem dat als FNP? Nou, daar hebben meerdere partijen natuurlijk een hele belangrijke rol in. In eerste de boer. Maar de vraag zou haast al wat suggereren dat wij op dit moment geen zo'n producten eten. Nee, ik wil juist zeggen, die boer is in Friesland dat het hartstikke goed. Er zit misschien wel een hele goede sleutel bij de consument. En daar steekt de FNP op dit moment ook even op in. Van, lid voor die consument alsjeblieft bewust worden van op het moment dat hij zegt van ja, het moet oors. Ik wil grijdenvogels. Ik wil meer bioverskaat. Ben je dan niet bereid om daar de beurs voor te lopen? Wat is dat wat wij verkeerd doen als consument? Wat wij machinerijden misschien wel verkeerd doen? Ja, Jo natuurlijk net, maar wij misschien wel. Dat we eigenlijk net de prijs betalen die we betalen met de zoen. Nou ja, je ziet altijd de goedkoop zit natuurlijk. Ja. Vaak. Dat hoeft natuurlijk net altijd. Op het moment dat je je bewust bent van de kwaliteit van het product, dan ben je misschien daar ik bereid om daarvoor te betalen. En ik ben op paard, ik ben rietslid, dus ik praat met boeren en die zeggen ik, als je een merk daarom vraagt, dan willen wij dat graag leveren. Maar wij hebben gewoon eens gezin te onderhouden en hoe dat nou gaat. Ja, op het moment dat er meer vraag komt naar bijvoorbeeld biologische, maar kwalitatief heetwaardig en de consument betaalt ervoor, ja, dan gaan wij die transitie met elkaar in. Maar die melkveehouders die verzinnen yield als wetter op het ogenblik. Die melkprijs is hartstikke hoog. Ja. Op dit stuit is de melkprijs redelijk. En gaat het knap, maar dan ben ik tegen geweest dan weer het onder kastprijs. En ja, dan hier die boer het hartstikke dreig. Maar hoe krijg je die gedragsverandering bij mensen, bij de consument, bij u eigenlijk? Hoe krijg je dat, Safir? Nou, dat vind ik dus een hele nieuwsgierige vraag. En een van de dingen die wij als politieke partij doen, is het thema-jong organiseren, bewustwording. Morgen is er weer in. Morgen is het thema-jong. Wij hebben Jan Huytema, Teun Spiersma.
Die schetsen een beetje dat kader waarin de boer en de burger opereert. Maar we hebben ook een gedragseconoom van de Wageningen Universiteit uitnodigen. En die weet er alles van. Die gaat dus vertellen van, hey, wat boeit wat prikkelt die consument nou? En werd er wil die consument inderdaad dat dubbeltje extra betalen? Werd toch die boer in die transitie mooi kennen? Want die boer die wil wel. Ja, dat is dan het yield. Het gaat er natuurlijk ook om dat de boer misschien het land wel 2 keer zo volle broekt als wat goed is voor het land. Dus er moet misschien ook wat worsemer, biologisch misschien borken worden. En dat gaat vaak ten koste van de beurs natuurlijk. Minder kei per hectare. Klopt het. Dus op het moment dat je minder opbrengst hebt, zal er wel wat zijn oersteen moeten. Dus of minder, er moet wat meer opbrengst in zijn oersteen voor die boer. Ja, maar als we dan even zorgen naar de discussie over de landschapspinnen. Dat is de oude hier 2 jaar dat heel wat in het Nijs kwam. Dat saaie Engelse rietgas, wat er dan in de graden laat, is productiegas. Dat kan vaak meer worden, hartstikke handig voor de boer. Wil die boer werkelijk wel die oerstap maken naar de biologische landbouw? Stel dat de consument dat de meerderheid wil zo. Ja, dat denk ik wel. Dus juist ik dat die biologische landbouw of natuur inclusief, hoe je het nemen willen, de stapje ervoor eigenlijk, dat wel in een opgaande lijn zit. En 2 weken geleden, wie wat besneun bij een biologisch boer. Nou, een geweldig verhaal, dan gaat dat leven. En bijvoorbeeld in de Skrierse daarom rondom Itzige, ja, dat werkt het onstekkelijk. En dat is een enthousiast verhaal. En, ik denk, maar een boer heeft een bedrijf, die moet het boel wel draaiend houden, die moet wel yield verzinnen. Zeker, boeren zijn ondernemers. Dus er moet subsidie bij bijvoorbeeld, om bijvoorbeeld natuurinclusief te boeren. Nou, als we het bijvoorbeeld door de gemeente hebben, want we kennen nog wel Brussel, nationaal beleid, maar lid van de gemeente hebben. Dus zo denken kennen van hoe kunnen wij als gemeente, dat we dat machinaal belangrijk vinden, hoe zullen wij die boer helpen kennen? Nou, stel hem bijvoorbeeld in die 2 jaar dat er omschakelt naar agrarisch natuurbeheer of biologische landbouw. Stel hem vrij van OZB bijvoorbeeld. Nou, dan drukt dat de kosten voor die boer. De boer kan investeren. Het is maar een lietse fractie, maar de juist en mooie komen van wij stiepen die, wij staan er machinaal achter. Deputaire Johannes Kramer zei dat moet de boer zelf maar wat bepalen in zijn landbouwvisie. Zou de provincie ingrijpen maar op het moment dat de boeren dat zelf net voor elkaar krijgen? Om in die natuur genoeg geraakt, Jan. Nou, ik geloof in de kracht van de boer zelf. En ik geloof ook dat het erin zit en dat men het shirt en dat men ik wil. En dat op die manier moet en het heel erg oplezen, daar geloof ik zelf wat minder in. Want het gaat om een stukje motivatie. Nou, en boeren dat ik met name leuk vind. Ja, dan krijg je die interactie met de burger. We vregen dat natuurlijk ook, want in Brabant daar is het eigenlijk net slag. Hè? Bij het ronddringen van die bargenhouderijen. Als je het aan de boeren hoort, die willen dat net. Die zorgen alleen nog maar het verdienmodel. En dat is leuk, dat is logisch misschien ook, omdat ze een ondernemer. Denk je dat in Friesland werkelijk goed komt zelf, zonder dat de provincie daar op enig moment in ingrijpt? Ja, ik ben daar heel optimistisch over. Ja. Op het moment dat wij die verbinding lezen kennen met de burger, die bewustwording die komt, dan ben ik er wel van overtuigd dat de burger even betalen wil en dat die boer graag mooi gaat in die transitie. Nou, toch je deze thema-joen als FNP, elke keer een thema. Maar de verkiezingen binnen vanzelf, haast in november. Je bent als FNP nou op 4, derde partij van Zuidwest-Friesland. Er komt een stukje Littenser bij. Is dat hier een voordeel? Hoe verwacht je hem de verkiezingen? Nou, deze thema-joen, dat doen we elke jaar. En dat zit los van welke? Nou, het mooie is, wij gaan een soort paard. En wij hebben meestal vragen van, wel is je nou werken van, wat gaat je nou aan het? Nou, dan kwamen ze in dit geval met 3 dingen. Dat is de leefbrus, het landschap en de zwaarg. De zwaarg hebben we vorig jaar een thema-joen gehad. Dus dat weer nog voordat we die peiling deden. Hebben we trouwens een dwaalletten terug, studenten van de Torbeck. Dat was hartstikke leuk. Maar die 2 andere thema's, landbouw. Ja, ik denk, daar geven we aan de slag. En zo'n thema-joen is een perfect middel. Dus, en dat dat nou morgen is en die verkiezingen die bij 22 november. Ik vind dat net zo belangrijk. Dit zou een beetje, waarom zou dit politiek wezen moeten? Dit gaat over een heel specifiek... los van elkaar, ja. Ja, en aan het horen dat ideeën adapteren, dat is altijd goed natuurlijk. Ja, nou, Lid van Zeven moet dus cartoonist Gerk van Beek naar Jelle Gebrandi en de landbouwshirt. Ja, Jelle Gebrandi en de landbouw. Tegen dank voor je komst en ik hoop en ik verwacht je eigenlijk dat je beschikbaar blijft van het politiebureau, Gebrandi, de komende tijd.
Heel graag hier. Oké, Dank voor het doen. En dat is even deze aflevering van het Politbureau. We hebben de Nijwieken, Mandy vanzelfs weer op dezelfde tijd, maar een nieuwe gast. Bedankt voor het zien. Tot dan.